Met parlementariër Patricia Etnel van de NPS spraken wij over een aantal actuele onderwerpen. COVID-19, de verlenging van de wet, verder nog de versoepeling van de maatregelen voor wat betreft COVID-19 en ook nog de snelle benoemingen van ministers en anderen wat we nu zien gebeuren. Ook heel veel mensen die in dienst worden genomen. Etnel reageerde als volgt. Hoe gaat het met u? Wel, naar omstandigheden gaat het rustig. Natuurlijk, we komen weer in de running. Het parlementaire werk is begonnen. En dat vereist weer dat je sowieso nog harder moet gaan werken. En gezien de situatie van het land, dan hebben we hele zware offers te brengen. En natuurlijk moet je die samenleving zo ver krijgen, want we zien al wat er gebeurt met die samenleving. Ze kunnen het eigenlijk niet meer aan. Maar gelet op de situatie, we zien dat we weer gedowngrade zijn. En het is allemaal geen goed nieuws. En u zei het parlementaire werk is begonnen. Wat is het huiswerk dat het parlement of dat jullie parlementariërs nu reeds hebben gehad? Nou, we zien dat de COVID-19-wet moest verlengd worden. We hebben in de openbare commissievergadering aangegeven dat het met een maand verlengd wordt. Waarom? Omdat als alles goed zit, hebben we volgende week donderdag een nieuwe regering. Waarbij we dan sowieso een nieuw team hebben die gaat moeten werken aan grote vraagstukken. En één daarvan is ook het COVID-19 gebeuren, die situatie dat aangepakt moet worden. Maar sowieso om te komen met een betere wet als het gaat om die COVID-19-wetgeving. We weten dat tijdens het vorige parlementaire periode dat we een hele discussie hadden over die wet. En ik denk dat we nu na een aantal maanden die evaluatie nodig hebben. Heel erg belangrijk. Met name als het gaat om die 400 zoveel miljoen is het belangrijk dat we weten wat is er met het geld gebeurd. Waar is het geld naartoe gegaan? Hoe is het geïnvesteerd? En natuurlijk die gezondheidscrisis waarmee we zitten en waarvoor we een gedegen oplossing moeten vinden. Dat we ervoor zorgen dat die bewustwording blijft komen conform de regels van de WHO. Om sowieso ervoor te zorgen dat we in de toekomst veel minder COVID-19 gevallen zullen krijgen. Waarom slechts verlenging met een maand, mevrouw Etnel? Vanwege de evaluatie die moet komen, want dat is heel erg belangrijk. Sowieso gaan inhoudelijk wordt de wet ook goed bekeken. Bepaalde zaken die sowieso anders moeten worden geformuleerd, zullen daaraan ook gewerkt worden. En natuurlijk die discussie. Er moet een discussie komen, omdat we hebben gezien, we zijn aan een aantal maanden verder. Die samenleving leeft met COVID. Alles is COVID. Je moet alle regels in acht nemen om niet besmet te raken. Dus je moet die samenleving ook zo ver krijgen dat zaken veel beter gaan. Maar, en dat stukje versoepeling dat er nu bij is gekomen, helpt dat wel? Of is het juist, zorgt het juist voor heel veel problemen? Nou, ik zou niet zeggen dat het voor heel veel problemen zorgt, omdat we vandaag als commissie, COVID-commissie parlement, hebben we een presentatie gehad van het nationaal COVID-team. En zij hebben ook aangegeven waar die concentratie ligt van het verhogen van het aantal COVID-19 gevallen. En waar is dat? Ze hebben aangegeven dat ze veel al komen vanuit Roosevelt. Dat veel al die groep mensen heeft besmet. Dus daar is de groep. En als ze kijken naar de stad, dan zien ze een bepaalde afname globaal in de verschillende districten. Dus daarom die versoepeling. Maar ze geven ook aan, dat is niet een gegeven dat zaken niet gewijzigd kunnen worden. Natuurlijk hangt het af van die samenleving. Want als die samenleving die regels niet nauw neemt, als die samenleving niet serieus omgaat met de regels, dan gaan we weer een hele andere situatie krijgen dat we niet willen. Dus de roep dat alles rustig blijft, dat die samenleving ervoor zorgt dat alles afneemt, de gevallen afneemt, dat is heel erg belangrijk. Meenemen dat de grenzen, want we weten, het probleem met Brazilië is groot. Heel veel COVID-19 gevallen, maar ook in Frans-Guyana. In Guyana
Botswana ziet men wel een andere trend, dat er niet zoveel spreiding is naar Suriname toe. Maar Brazilië en Frans-Guyana hebben een invloed op wat er in Suriname gebeurt. Dus we kunnen niet zomaar stellen dat alles in één keer versoepeld wordt. Er zijn protocollen die gemaakt worden. Dat is heel erg belangrijk voor de verschillende sectoren, zodat de sectoren met die protocollen kunnen werken. Want de komende periode hebben we dat nodig, zodat alles goed gedekt is, goed gecoverd is, maar dat langzaam maar zeker we die samenleving brengen naar het moment van het nieuwe normaal. Maar we zien, mevrouw Etnel, dat de regering in transitie het woord versoepelen zich eigen heeft gemaakt en plotseling zoveel dingen versoepelen. Mensen worden nu alledal in dienst genomen. Mensen worden benoemd in heel veel functies, verhogingen van salarissen. Wat vindt u hiervan, lettende op het feit dat het gaat om een regering in transitie? En wat zal het parlement en wat gaat het parlement hier in het vervolg hier tegenaan moeten doen? Dus we zien de gevallen en het is triest. Waarom zeg ik het is triest? Omdat deze regering ook weet wat ze achterlaten voor land en volk. Welke situaties ze gecreëerd hebben, dat weten ze ook. Ze weten ook dat hetgeen ze hebben gecreëerd absoluut niet positief is voor de toekomst van ons als Surinamers. En als je dit soort stappen neemt, dit soort wurgcontracten tekent, dat betekent dat je niet van het land houdt, dat je niet van die Surinamer houdt, maar meer nog dat je die toekomst absoluut niet positief wil beïnvloeden, want dit doe je niet. Wat kan de regering doen die komt? Natuurlijk, we weten dat er geen wet is die aangeeft hoe die procedure van overdracht moet geschieden. Wanneer begint het? We hebben altijd in het verleden gewerkt op basis van goed vertrouwen. Dat de regeringen weten hoe het hoort. En dat ze niet allemaal dit soort dingen doen. Maar wat we nu zien is dat zaken totaal anders werken. Dus voor de komende jaren zal er goed nagedacht moeten worden. En zal er een duidelijke wet moeten komen die aangeeft dat vanaf zo'n periode tot zo'n periode de regering die moet overdragen slechts deze zaken moet doen. Andere zaken zijn nietig en worden teruggedraaid. Wat je wel kan doen, je kan zo'n wet maken en je zou hem direct met terugwerkende kracht laten werken. Dat zou ook kunnen. Ja toch? Dus er zijn mogelijkheden om zaken te wijzigen. Belangrijk is dat we met partijen gaan zitten. En met partijen bedoel ik sowieso de regering, de verschillende ministeries. Om te kijken van wat er speelt, waar zijn er wurgcontracten. En hoe gaan we ervoor zorgen dat deze zaken geen invloed hebben sowieso op die toekomst die we met heel veel moeite weer moeten gaan opbouwen. En hoe te doen met de vele mensen die in dienst zijn genomen? Ja, kijk, dat is weer een ander vraagstuk. Ik ben van mening dat we nu moeten werken naar een mindshift van die samenleving. En waarom een mindshift van die samenleving? Je ziet dat vele mensen ervan uitgaan dat die overheid zekerheid biedt. Zekerheid qua gezondheidszorg, zekerheid qua hun pensioen en zekerheid qua hun salaris. We zien dat die particuliere sector niet als zodanig die oplifting heeft gekregen de afgelopen 10 jaren. Het is nu de taak aan de regering die komt en aan de komende regeringen om die mindshift te brengen in die Surinaamse samenleving. Dat niet de overheid de plek is, maar dat we anders de mensen gaan moeten inzetten. Waarom? Omdat we een bruto binnenlands product hebben die wordt bepaald en we zien dat de publieke sector te veel bijdraagt. En dat is geen positieve ontwikkeling. Willen we uit die grote problemen komen, dan gaan we ook anders die samenleving moeten richten. Natuurlijk moet je nu niet aan mensen gaan zeggen dat je ze brodeloos gaat maken. Dat is gods onmogelijk. We weten die gigantische troep die regering Bouterse achterlaat. De hoge prijzen in de winkels. Het feit dat je bijna niet meer kan uitkomen. Je kan mensen nu niet gaan zeggen van luister nou, je gaat thuis zitten en je krijgt geen geld. Dat doe je niet. Toch? Dus je gaat moeten kijken naar oplossingen, naar methodes
En sowieso om die toekomst van dit land veilig te stellen. De regering die komt en de regeringen die komen moeten ophouden om steeds mensen in de overheidsdienst te nemen. Als we niet ermee stoppen, betekent dat we ook niet van dit land houden. Er moeten andere mogelijkheden bekeken worden. Er zijn er zat. En we moeten die uitdaging aangaan. Doen we dat niet, dat we zeggen, uwan talek foude, broko en na zo uwan looking. En als dat het is, dan vind ik het erg. Maar ik denk niet dat de regering die komt, dat ze dat willen. Dus we gaan ervoor dat er balans komt en sowieso een betere toekomst voor onze kinderen en onze kleinkinderen. Tot slot, hoe is het met de voorzitter van de NPS? Hij maakt het goed. Hij is vandaag uit isolatie, dus hij mag zich weer vrij bewegen in die samenleving.